opening SGL Activiteitencentrum. Het is vandaag 8 mei, dit is het PLMA-journaal. Donderdagmiddag werd het dagactiviteitencentrum in het voormalig schoolgebouw aan de Dr. Poelstraat geopend. Sinds april is SGL hier gehuisvest. In het bijzijn van cliënten, begeleiders, vrijwilligers en familieleden werd donderdagmiddag het activiteitencentrum officieel geopend. Sinds 1 april komen dagelijks tussen de 20 en 25 cliënten met hersenletsel of een lichamelijke handicap naar het centrum om deel te nemen aan de diverse dagbestedingsactiviteiten. Voorheen gingen ze naar Nieuwbergen, maar de locatie is dus verhuisd. Voor veel cliënten een groot voordeel, want zij komen grotendeels uit de buurt van Venray. Maar de nieuwe locatie heeft nog een aantal andere pluspunten. De lokalen, de ruimtes zijn wat groter. Dus dat is voor mensen is dat ook prettiger om in te bewegen. Vooral ook als je in een elektrische rolstoel zit. En dan kun je toch beter uit de voeten, om het zo te zeggen. En het zit dicht bij het centrum, wat voor sommige mensen ook wel fijn is om dan toch weer eens te kijken van hoe ga ik mijn boodschappen doen, hoe kan ik dat weer oppikken. Dus dat geeft best wel mogelijkheden. En wat ook een heel groot voordeel is, we kunnen hier weer gaan zwemmen. En zwemmen hebben we op het laatst in Nieuwbergen helaas niet meer kunnen doen. Het zwembad werd gesloten. Terwijl zwemmen voor cliënten heel belangrijk is. Dat beweging, het actief blijven, waardoor dat je een stuk onafhankelijkheid kunt behouden. Nadat wethouder Lucien Peters en regiomanager van SGL Noord-Limburg Edgar van Kessel een officieel openingswoordje hadden gedaan, werd het glas geheven. Daarna vervolgde het programma buiten, waar nog een bijzondere verrassing plaatsvond. Een deelnemer had namelijk zijn auto aan SGL geschonken. En die moest natuurlijk wel even uitgeprobeerd worden. De eer was aan de wethouder, die het cadeau echter niet echt aan de praat kreeg. Toen de oud-eigenaar te hulp schoot, bleek de auto het gelukkig nog wel te doen. De meeste cliënten komen een aantal dagen per week naar het centrum. Teamleidster Sylvia Woutberg merkt dat de meeste deelnemers blij zijn met de nieuwe locatie. De meesten vinden het tot nu toe hier heel prettig. Er zijn er enkele die toch wel moeten wennen. De meesten vinden het hier heel prettig. En ik moet zeggen, ik zie sommige cliënten ook wel een hele verandering doormaken. Je begint hier samen met de cliënten iets op te bouwen en dan zie je ook hele mooie initiatieven ontstaan. Een cliënt die de tuin ineens gaat doen, die met plantjes van thuis komt, de tuin gaat doen. Een andere cliënt die de inkoop voor hier gaat doen. Je ziet zo verschillende mooie initiatieven ontstaan. Annie en Maria zijn 2 deelnemers van het dagactiviteitencentrum. Zij maken al een aantal jaar gebruik van de voorziening. Voor hun is de verhuizing naar Venray een fijne verandering geweest. Prima. Zeker Venray is dichter bij je huis. Ik hoef niet in de bus te zitten. Ja, heel fijn, want we zitten dichtbij. We hebben nu een rustige rustruimte. In Bergen was tamelijk lawaai. En we hebben echt een zwembad dichtbij, dus we kunnen weer gaan zwemmen sinds afgelopen maandag. Ja, dat is echt geweldig, ja. In het activiteitencentrum vinden allerlei activiteiten plaats. Op educatief, sociaal, cultureel, sportief en creatief gebied. Sinds 1 april huurt ook vrijwilligerscentrale Match een aantal lokalen op de eerste verdieping. Hierdoor ontstaan direct kansen om vrijwilligers bij het activiteitencentrum te laten meedraaien. Tot zover het PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Maandag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Deze nacht is het bewolkt en is er kans op een bui. De wind is overdag flink. Het wordt circa 19 graden tijdens zonnige perioden. Laat in de middag en in de avond is er kans op regen met onweer. Zondag blijft het droog en komt het kwik uit rond de 19 graden. Ik wens u een fijn weekend en tot de volgende keer.